Wij doen dit in West-Europa omdat wij vinden dat met onze mogelijkheden wij een beetje kunnen meehelpen aan het opvangen van mensen die dat, zonder dat zij daarom gevraagd hebben, in ieder geval tijdelijk nodig hebben. Daarom staan wij hier. De gemeente en het COA willen op de Jeddere sportvelden op de Noorderhoek een AZC bouwen voor 600 mensen. Voor gewoonsnitsers is dat vjesten te volle. Ze binnen benauwd van oerlijst en verkeerde invloeden van andere culturen. Er werd gesuggereerd dat het voornamelijk Syriërs zijn. Ik denk dat de actualiteiten inmiddels ook wel hebben uitgeweken dat zij een cultuur hebben die niet samengaat met de onze. Als ik hier zit te lunchen, dan wil ik me niet zorgen hoeven maken dat ik wel lastig ga vallen omdat iemand in een Ramadan zit. Moet ik hier dan mijn eigen cultuur maar verloochenen omdat we hier mensen te gast hebben? Het is toch van de zot, of niet? Maar er beginnen ook oorloeren te jaren. We hebben Syrische mensen in de straat gekregen en om een heel klein beetje tegenwicht aan te geven aan wat net gezegd werd, is het een enorme verrijking in mijn leven om kennis te maken met hun cultuur en zij met de onze. En ik denk, ik heb een stel Daalderse buren eraan gekregen en dat wil ik wel even zeggen. Het kan behalve een bedreiging gewoon ook een kennismaking met iets nieuws zijn. Het hoeft niet alleen eng te zijn. En het potverdorie toch niet raderen wezen dat wij geen 600 mensen aankannen en dat we die niet een warm en goed thuis krijgen kennen. We moeten ons doodskamen met z'n allen dat we dit niet doen, niet willen. Het COA wil begin takom hier de eerste bewoners in Snits onderbrengen. Het gaat om mensen uit Syrië, Eritrea, Afghanistan en Irak. Het levert werkgelegenheid, het geeft ook nog wat economische voordelen. Het wordt een kleurrijk geheel, het wordt een stuk gezelliger. Er komen andere culturen binnen. Maar het geeft ook wat meer spanning en onbekend maakt onbemind. De asielzoeker zorgt zelf voor zijn eigen draagvlak, daar ben ik van overtuigd. Als ze er één keer zitten, dan gaat het goed komen.